Hi, ik ben Mirjam. Op dit moment is er een hele grote vraag naar de filmpjes over Luneville borduren. En wat is Luneville borduren? Hoe doe je het? En echt even een goede uitleg met hoe de steek werkt. Want ik heb zelf daar ook echt geen filmpjes over gevonden online. Waarin je goed kan zien hoe je nu moet Luneville borduren. Dus dat is het filmpje van vandaag, Luneville borduren. Luneville borduren draait deze borduurhaaknaald. Ik kan denk ik niet heel dichtbij laten zien, maar dit is niet zomaar een naald met een gat, maar dit is echt een piepklein haaknaaldje. Wat vast zit op een houdertje, wat je met een schroefje vast kan draaien. En dit is de Luneville naald. Luneville borduren wordt ook wel tambour beading of tambour borduren, broderie dart, haute couture borduren. Nou, het heeft allemaal verschillende namen. Ik gebruik ze ook door elkaar heen. Maar waar het allemaal en al deze technieken om draaien is dit ding, de Luneville naald. Dus deze gebruiken we om te borduren. Hiermee kan je heel makkelijk, heel snel een kettingsteek maken. Dat kan je ook gewoon met je naald en draad doen. Dan moet je 3 keer insteken om het voor elkaar te krijgen. Met deze naald steek je je naald in de stof en je hebt eigenlijk meteen een mooi haakje, een mooi kettingsteekje. Dat ga ik zo meteen laten zien, want als je de kettingsteek onder controle hebt met de Luneville naald, dan is stap 2 de kralen en pailletten toevoegen. Maar dat ga ik zo meteen laten zien. Ik vertel eerst even wat je allemaal nodig hebt. Behalve je Luneville naald heb je natuurlijk stof nodig. Zeker als je begint raad ik aan om zijde organza te nemen en geen goedkope organza van je lokale stoffenmarkt, maar echt 100% zijde organza, want deze organza is veel sterker dan de organza die je op je stoffenmarkt kan kopen. Je moet dadelijk met je naald vaak in de stof prikken en je hebt gewoon echt even sterke stof nodig, want je gaat trekken en duwen aan de stof en je zal merken dat je haaknaald blijft hangen in de stof. En deze stof is gewoon eigenlijk niet kapot te krijgen. En als je wel gaatjes maakt, dan kan je even met je nagel eroverheen en dan is je gaatje weer weg. Dus deze stof is echt ideaal, vooral om te beginnen. Nou, en wat je verder gebruikt is natuurlijk garen. De garen die we gebruiken is Fil à Gant van Sachou. En het is in de serie Au Chinois. Sachou is echt de fabrikant en Au Chinois is de serie van waar Fil à Gant onder valt. Fil à Gant betekent ook wel handschoenen garen. En het voordeel van dit garen is dat het heel sterk is. Het is 100% katoen gewakst, dus het krult niet als je ermee borduurt. Maar het is vooral heel sterk. Dat is dus bedoeld om handschoenen mee te maken. Je kan je voorstellen dat het ook sterk moet zijn. En wat we dadelijk gaan doen is duizenden kralen of pailletten op de garen rijgen. En het laatste wat je wil is dat je je garen breekt en dat dan alle pailletten en kralen zomaar allemaal over de vloer liggen. Gaat zeker een keer gebeuren, maar liever niet. Dus de Fil à Gant. Nou, dan gaan we naar het borduurraam en ga ik jullie de steek uitleggen.